Maak het hok maar open. Nou, dan gaan we allemaal, dan doet iedereen zijn plaats innemen. Zo, dan ga ik boven de hond staan. En dan hebben we hier één persoon staan die zegt dan riemen af. Nou, dan gaat de riem af. En dan zorg ik dat ik hem goed vast heb. Nou is deze toevallig ook nog een rustige hond. Dan pak ik hem vast. Kijk, en dan... Kijk, het is geen... Kijk, ik hoef hem niet te pushen. Ga zo aan de kant. En dan gaat het deurtje dicht. En zo doet iedereen, zo doet het dan. Dus. En dan komt de starter. En dan komt de starter, die trekt aan het... Die trekt hier aan, die doet zwaaien. Ja. Dan weet de draaier tot het haas moet rondgaan. Ja. En dan wordt hier opengetrokken straks. De spanning. Gewoon de spanning. En voor te zeggen van... Zo gauw die hond dat hok ingaat. Met zijn zessen. Op een rijtje. En die klep gaat open. Die komen daaruit. Ik krijg er nou nog rillingen van. Ga je mee in de auto? Moet je eens kijken hoe graag die naar de renbaan gaat. Kom maar. Hoppa. Oh, wat heb je gedaan? Oh. Hey. Ik denk als het haas gaat draaien, want ze horen die elektromotor, die horen ze ook, Ja. dan gaan ze nog in diepe stand. Hij staat nou gewoon. Anders, als we een metertje terugkomen, dan kan mijn vader hem misschien eens even opentrekken. Ja, Even een metertje terug. Wat, dan gaat je rennen al? Ja, dan komt hij naar buiten, maar dan vang ik hem op. op een gegeven moment, mijn vrouw zei van... We gaan een windhond kopen. Want ik had voorheen ik herdershonden. En ik zeg, een windhond, wat is dat voor een dier? En zodoende, zo zijn we eraan gekomen en dan hebben we via de Raad van Beheer adres gekregen. Daar fokken ze windhonden en dat waren toen dat kleinere soort, die whippets. En zo ben ik begonnen met windhonden. En zo ben ik er langzaam in gegroeid. En dan heb ik het hem doorgestampt. Hij heeft het met de paplepel binnengekregen. En nu is hij bezig met zijn zoon. 34 kilo. 34 kilo spier. Ja. Hè? Maar je mag ook niet te zwaar zijn ook? Nee, niet te zwaar, want dan rent hij tegen zijn gewicht. Ja. Misschien is dat wel mijn geheim. Hey, Ja. kijk eens. En, Ja. en dan staan wij heel trots. Ja. Ik hoor zelfs dat u een tatoeage heeft van de honden. Ik heb mijn kampioenen heb ik op mijn borst Echt waar? vastgezet. Ja. Die is dan niet meer in ons midden, is Caroline. Ja. Dit is mijn Europese kampioen, Rocco. Ja. En hier heb je Nikita, de laatste, de wereldkampioen. Ja, dus als er een kampioen is, dan komt die... Als die nieuwe pup, ja, dan probeer ik die erbij te zetten. Als die kampioen wordt, dan gaan we dat misschien wel even inpassen, ja. Ja. Nee, dat kan je niet. Ja. Een echte snelheidsduivel, hè? Hij heeft twee keer de aanval willen inzetten, hè. Maar je ziet dan wel, die andere hond die gaat ook links naar de binnenbocht. En dan is het moeilijk voor hem om buiten alles in te halen. Ik ben heel tevreden over mijn hond, ook al is hij nu tweede.